Nou, ik ben Sandy Blome en ook wel bekend als contactclown Kiki. Ik stem af en ik sluit aan bij wat er is en van daaruit komen we tot een spel. Je ziet echt wel dat ze genieten van het feit dat je er bent. Ik ben onbevooroordeeld, onbevangen. Alles is goed. Elke emotie mag er zijn. En ik sluit aan bij wat er is. Ik stem af. En ik sluit aan bij wat er is en van daaruit komen we tot een spel. Ik ga ervoor zorgen dat ik helemaal in mijn clown kom. En op het moment dat ik voorbereid ben, dan stap ik de deur uit of stap ik de ruimte uit van waar ik mij heb voorbereid. En dan begint mijn spel. Ta-da-dee-da-da-da-ram, pom pom. Ta-da-dee-da-ram. Schoen, bekske. Wat was het nog alweer? Kijk Fransens. Oké. Met oma. Och, dat is oma. Ja. Och, ja. Tjoe, wat je ziet. Woe! Is ze giftig. Woe! Zo Veel is fijn. er honger en dat wil de Ram pam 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 pam. Ram pam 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 pam. Ram pam pam pam. Ram pam pam pam. Ram pam pam pam. Pom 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 pom. Rom. Zie ons niks vandaag deed hij bij ons eten. Het is vooral belangrijk voor onze bewoners natuurlijk. En voor ons ook, want wij vinden het heel fijn als onze bewoners dat stukje zorg krijgen die wij zelf niet kunnen bieden. En wat ook heel prettig is, dat de contactclown de tijd neemt en heeft om bewoners echt die aandacht te geven die ze op dat moment nodig hebben. En die tijd hebben wij vaak niet. Oh, wat een zucht. Ja. Hoe was het? Ja, heerlijk. Heerlijk. Het was genieten. Het was... Het was warm, het was liefdevol. Ik voel van alles bij de bewoners. Ze nodigen mij uit om mee te gaan in hun belevingswereld. En ik ga daarin mee en alles is goed. En ik voel dat ik gewoon binnen word gelaten. Ik word toegelaten in hun wereld. Hoe mooi is dat? Dit is de zorg voor elkaar. Dit is echt zorgen voor elkaar.